Geëerd publiek, wij heten u van harte welkom op deze magische preview van het seizoen 2012-2013. Wij nemen u mee naar het komende seizoen met interviews, magische optredens en ook mooie prijzen door u te winnen. Mag ik van u een hartelijk applaus voor de presentatrice van vanavond, Joes Bonen! Ja, een hele goedenavond allemaal. Ik ben zeer vereerd dat ik dit jaar voor de tweede keer de nieuwe seizoenspresentatie aan u mag presenteren. En ik weet zeker dat met de mooie optredens die gaan komen en met de magie van dit theater en natuurlijk met uw hulp. Ja, ik zie u al verschrikt kijken op de eerste rij, maar ik heb uw hulp deze avond ook weer heel hard nodig. En weet ik zeker dat het een magisch mooie avond gaat worden. Maar ik ben natuurlijk ook nog voor iets anders gekomen. Ik ben natuurlijk ook heel benieuwd wat het nieuwe theaterseizoen aan u gaat brengen. Dus... Liefje. Liefje. Ik wacht wel in Amerika in alle vreemde nachten. Blijf jij in mijn gedachten, kom mij gauw achterna. Vrienden die elkaar na jaren weer terugzien en dan merken dat hun idealen en vriendschappen van vroeger toch eigenlijk wel veranderd zijn. Met in de hoofdrollen Thijs Reumer en onder andere Tigo Gernert. En over Thijs Reumer gaat de vraag, en let u op, nu niet meteen gaan roepen. Hè. Ik stel eerst de vraag, mag ik er even wat over nadenken, dan trek ik een nummer. Met wie is Thijs Reumer getrouwd? En dat is een blijspel en die staat garant weer voor een hilarische avond. Het Rock Muziektheater hebben we net al besproken. Dan hebben we het Limburgs Kinderkorenfestival op 25 november. En daarin strijden Limburgse koren tegen elkaar. Dan hebben we het Toneelgroep De Mantel. Dat is ook een graag geziene gast hier in het theater. En die hebben ook weer een hilarische comedie die geschreven is door Karin Bosbergen en die hier wordt uitgevoerd. Het Weertergemeen Provivaatje komt met een prachtig kerstconcert en ze hebben niemand minder dan Guido Dieteren en Wendy Koppelkoren als gastsolisten weten te strikken. Dus dat is een mooie opmaat richting de kerstdagen. En dan wordt 2012 op een spetterende wijze afgesloten door een Sylvesterconcert door de kerkelijke harmonie Sint-Jozef. Oké, nou dat is een hele hoop. Ja, veel voorstellingen. Ja. Ik val eens wat hartstikke vol. Ik sliep al. Ja, zeg, hoor je ook iets van muziek? Wat dan muziek? Ja, mevrouw de directrice is al genoeg gezamenlijk vanavond. Een hele lang gekant in de grond, maar wij willen zien. Ja, zingen! Let's start at the very beginning. A very good place to start. When you read, you begin with A, B, C. When you sing, you begin with Do, Re, Mi. Do, Re, Mi. Do, Re, Mi. The first three notes just happen to be Do, Re, Mi. Do, Re, Mi.
2 minuten gemaakt. Hier is hij, seizoen 2012-2013 en geniet ervan. Daar ziet u op beeld. Hier heb ik het allereerste exemplaar in handen. Ik zou heel graag onze wethouder van cultuur van de gemeente Weert, de heer Harry Koren, willen vragen om het toneel te bestijgen, zodat hij het allereerste exemplaar in ontvangst neemt.